Waarom een braderie in Peersmorregard? Perelien ben we ermee begonnen. Mijn 100 vrijwilligers die zijn van het wel gezellig om wat te organiseren. Met wat standjes en wat eten en wat leuke dingen erbij. En dat is hebben we niet. Ben we begonnen en het is nu weer rond tot een mooie gezellige smoeke simmermerk met haast 50 standhouders. We hebben met 4-6 begonnen. 4-6 Jelien. Nou, weer haast 50 standhouders. Waar houdt het op? Ja, er zitten al wel een maximum. Het is wat u te gaan doen. Ja, dat kun je wel zeggen. Ja, we hadden de smot er ook mee. Voor het hier hebben we ongeveer 2400 mensen op het terrein gewoon over de hele dag. En dat verwacht ik dit hier ook ongeveer. Wat heb je hier al te keep? Wij hebben hier salve te keep. Dus goudbloem kamillenzalf. Voor droege handen vooral. Ik zit zelf in de zorg, dus dan is het vaak van die droege, vooral winters. Dus daar smaak ik het een voor, maar ook voor baby's, voor luieruitslag. Pompoenen, ja. Nou, die hebben mijn man, het is een heel goede moestuin. En ondanks dat het haast net rijnt had, hier is er geen rein op van. Met hele groeien ze als een tierlier. Je verderop had mijn man de bijen, had er maar naam in zijn glazen kast even. Dus dat is sowieso al er in de proteïne op aan staan. Nou, dan gaat ze een praatje over de honing. Ik zie hier bij u in de kamer heel veel mooi oud materiaal. Hoe komt u eraan? Heb ik zelf verzameld van kringlopen, markten. U koopt het eerst in? Ja. Ja, ik krijg niet veel hoor. Nee. Maar het is leuk, het is een hobby. En die mag geld kosten. Wat heeft u gevonden? Ik heb cursus Spaans, even de luistercursus. Altijd handig voor in de auto, dat even ophalen, bijspijkeren. En een girafpuzzel voor iemand die gek is van giraffen. Nou, 1000 stukjes, daar kun je even mee vooruit, dacht ik. Dus helemaal geslaagd, zo'n bezoekje aan de braderie. Een stuk zeep hebben we en we hebben allerlei andere leuke dingen. Leuke mensen ontmoet, allemaal heel gezellig hier zo. Deze spulletjes komen uit Peru, uit de hooglanden van Peru. En hoe komt u daaraan? Mijn dochter woont in Peru. Ik koop ze daar, bij de bewoners daar hoog in de bergen. En we laten het ook maken door de bewoners daar. En het geld gaat ook weer naar de bewoners terug. Het zijn Indianen. Dus die wonen daar op 3000 meter hoogte. En die komen 1 keer per maand bij mijn dochter, de vrouwen dan, in het atelier. En die maken deze spulletjes. En dan gaan ze weer terug en hebben ze wat geld om voor te eten en de schoolspullen voor de kinderen. Wat ik scoort, ik ga een bel had gescoord. Zodat ik in van de winter mooi de vetballen onder het oordak en dan hebben we daar ook wat voor. En dit vond ik zelf heel mooi, een stukje natuur. Wat heel mooi. Stokjes weven ben ik aan het doen. Een hele simpele manier van weven, wat iedereen kan. Je hoeft er eigenlijk niet meer na te denken. En toch wordt het een mooie lap. Ik kan kiezen uit 3 diktes van stokjes. Ik heb nu de middelste gekozen, omdat ik vrij dikke wol heb. Dit kussen is op dezelfde manier geweven. Wo kommen Sie her? Von Hagen, aus Deutschland. Und da sammle ich Fossilien und Mineralien. Und ich habe ein Häuschen in Anium und verkaufe jetzt ein bisschen hier, um Taschengeld zu haben. Ja, ich mache das auch schon 40 Jahre. Ik strik bijenwas op speciaal papier. En die kleuren die vermengen zich door de warmte. Heb je dan van tevoren een bepaald idee van als je ergens mee beginnen van dit mag dit of dat worden? Ik begin met een kleur en misschien met 2 kleuren en die zet ik op papier. En dan denk ik van nou, ik doe die kleur erbij of ik let het. En dan komt het vanzelf. Jouw haar al aardig wat inkocht ook wel. Ja, dat klopt. De vrouw die zou er een puzzel en een mooi bakje. Dus maar een heel gezellige merk hier.